Meneer Overkam, is dit een training voor de Vierdaagse? Ja, dat is hard nodig. Want daar ga ik de 4x50 doen. En dit is net 1x40 en daarvoor loop ik wel eens wat. Maar toch niet op deze manier. Maar het zit goed, denk ik. En is dat niet het begin van de training? Je bent al veel eerder begonnen, neem ik aan. Hè? Voor mij is het het begin van de training, ja. Ik dacht dat een beetje geoefende lopen al ongeveer een maart of zo begon. Ja, dat begint. Dus ze geven een schema weg. En dat betekent in maart ga je plannen, zoveel kilometer en opbouwen en een aantal dagen opbouwen. Maar daar kom ik niet aan toe. Want daar betrekt ik nog te veel zaken om me heen, waardoor ik er niet aan toe kom. En de Vierdaagse Nijmegen, hoeveelste keer dit jaar? Dat is de 10e keer. En daarna stop, een mooi getal? Nou nee, de 10e krijg je een gouden medaille. En de 11e is met een kroontje. En ik denk die 11e moet ik in ieder geval nog hebben. Dus volgend jaar nog een keer, hè? Vertel eens hoeveel kilometer je gelopen hebt. 10. En was dat voor de eerste keer? Nee, voor de derde. En was het zwaar vandaag of niet? Nee, niet echt. Is het nooit geweest eigenlijk. Nee? Nee. Hey, en je hebt maar een klein beetje spullen gekregen? Ja, nou een klein beetje. Is dat ook elk jaar hetzelfde, zoveel spul? Ja. Wat betekent dat je volgend jaar weer meeloopt? Nee, want volgend jaar ben ik grotere schop. Ja, maar dan kunt er nog wel meelopen. Ja, misschien met die kleine meid daar zo, met Ezra. Mijn nichtje. Nou, we kunnen terugkijken op een ontzettende leuke dag. Een mooie dag. Een vermoeiende dag, dat is een volgende. Met schoonheidsfoutjes. Dat, welke schoonheidsfoutjes? Niet gedacht dat kinderen zo hard konden lopen. Dat betekent dat we dus volgend jaar de 5 kilometer van de kinderen dus wat later laten starten. En die waren al binnen voordat iedereen het wist. Dat is altijd een klein probleem. Dan krijg je altijd moeders die langs de kant staan en hun bloemen niet kwijt kunnen. En een burgemeester die zijn vrouw miste, die met haar kinderen meeleefde? Ja, de vrouw van de burgemeester was ook al weg. Ja. Maar goed, heeft het wel weer gevonden. Tada! Goed zo! Goed zo!